Jan, die had er niet op. Ik moet even naar mijn kip kijken, hè. Ja. Dat is maar een oude. Ja, dat doet het maar, hoor. Wat er niet? Oh, ik vind de achterdoek niet zo mooi, maar... Oh ja, daar ja. Hij wil het mooi. Kijk, de potjes zijn de kant toe. Nou, dat vind ik mooi allemaal. Van de week weer een boek om een boek te nemen. Ja. Dan wordt je een beetje feller, hè? Oh, ja. Ja, dan krijg je een beetje meer... rode kam. Rode kam, hè? Die ga ik trekken. Ja, en ons bloemenke toch ook wel erop gezet, hè? Dat ga je allemaal opgaan. Wat ga je moet ik wel reclame maken? Ja. Of wel verkoopt? Bij jou toe, hoor. Jij bent een goede promotor. Promotor, hè? Drie-dimensionaal met allemaal ja, dingen erop. Ja. Ik zeg, dat was van een man op 80 en toen zegt hij, nou probeer het maar eens. Ja. Nou, en toen kwam er dit uit en toen zegt hij, hoe verder gaan. Ja, u hebt talent, mevrouw. Nou, hij zegt, gemaakt er wel wat van, dat is ik dit. Want dit is ook al een beetje Monet, hè? Ja, dat kan wel, ja. Dus ja, je kunt het wel. Uit een blad van de Biesbos. Oké, Ja. En dit is van ons tafelkleed. Oh ja. Daar zit je zo te scheeën en schilderen terwijl je het tafelkleed en kijkt. Dit is ook heb je tijdens het ontbijt gemaakt? Dit is ook weer nagetekend. Oh ja. Leuk hoor, ja. Ja, dat is gewoon een kleintje, een beetje fantasie, zeg maar, hè. En ga je nou ook reclame tekenen of zo? Ja, die moet ik nog nuttigen. Die moet je nog opeten. Ja, uit een boek, een plaatje zo. En dan op het boek zetten en dan moest het helemaal zelf inkleuren. Oké. En dan werd die, dat was gewoon jezelf, dan moet je dat gewoon zelf bedenken, welke kleur dat je erop zette. En nou hebben we, dit jaar is de bedoeling Monet. Monet, dat is het thema. Monet, dat is... Waterlelies, hè? Ja, ik ken het. We zijn geweest. We zijn in de tuinen van Monet. Givani. En nou is het de bedoeling dat de KBO bestaat van het jaar zoveel jaar. En dan krijgt het, dan wordt heel groot. En dan kunnen we vrijwillig aan werken. En dan wordt voor het tentoonstelling. Ah, dat is wel leuk dan, hè? Ja, ik zeg altijd... daar doe je het dan ook voor, als het een beetje doen hebt. Ja, dit doe je nou in opdrachten. Ja. Liever kleppen, hè. Nou, dat is toch ook een ideale gelegenheid. Oh. Nou, het wordt nou nog winter, hè, maar met het zonnetje, hè. Ja. Nee, monumentendag is vorige week. Dat is gewoon wel een storen, hè? Ja. Nee, dat is echt monument. Open monument. Open monument. Ja. Dat is ook mooi, hoor. Ja, mooi. Ja. Die kan zo binnen door, hè? Dus een waterleiding en tegenwoordig over die waterdonken. Oh, wil je ook in Breda? Ja. Gaan de engeltjes. Nee, die valt er niet af. Ja, die valt, ja, Pekka. Dan maakt hij nieuwe. Dan maken we een nieuwe, hè? Nee. En dat noemen ze dan Tiffany? En dat noemen Tiffany. Oh, okay. Dat is koperfolie die rond een glas vouwt, zeg maar. Ja, dat is en die leg je tegen elkaar aan en dan solder je aan elkaar vast. Okay. En dan pak je een of ander zwarte spul, platineren noemen ze dat. En dan wordt het zacht. Ja. En is dat nodig of laat je het ook wel eens nee, je maakt het ook zo laten. Ja. Als je dat leuk vindt, dat ding, denk dat dingetje misschien wel zo. Dus ik maak net vlindertjes, vormtjes. Ik denk leuker als een grote schilder. Ja. Maar mijn buurman is er eentje die. Ja. Dat maakt echt wel een lood. En hoe kom je aan al dat glas? Dat komt in de Julianenlaan of Toekje. Oh ja. Zit een glas en dan kun je alle glas kopen, alle soorten glas, alle gekleurde glas. Dan moet je krijgt stukken glas aangeleverd, moet je dan ook helemaal snijden? Ja, moet je hem snijden. Hè? Ja, oké. Okay. Het is gewoon pak je gewoon en met een glassnijder en dan. Dat vind ik echt altijd zo doodeng. Dat is mijn moeilijk. Het
er wel een goede hebben. Dat komen ze dan weer goed. Spullen, hè? Zet je op die snijlijn? Ik zet op de snijlijn en dan breng je. Nou, je kunt het ook met de hand proberen. Maar... Ja, dat vind ik helemaal... Nou, nee, daar hebben we ook weer een of ander middeltje voor. Met mijn rubber en dan kun je dat... Knap. Ik vind dat heel mooi, mooi maar ik doe het ook denk. He? Ja. Gaan we naar buiten, dat is allemaal mooi. Hè? En als je wat rond wil hebben, dan hebben we de slijpmachine. Waarmee je het vormt. Het rondmaken van het... Dat is niet snijden. Zo, hij zet aan de kleintjes. Ja, ja, dan oh. Moet ik eigenlijk, ja, moet niet. De veiligheid moet ik wel opzetten, maar dat is niet. Het gaat steeds sneller. Ja, nou, waar ben je mee bezig, Chris? Hiermee. En daarmee? Een groot raam. Dat moet een raam worden. Dit is een raam, dat is heel mooi glas, maar weet je wat het is? Als je er ergens in het zit, dan kijkt er doorheen s'avonds, het licht al binnen. Dus toen heb ik een nieuw gemaakt, wat hier hangt, en dan kijkt er niet doorheen. Dat is dus een glas dat je niet doorheen kunt kijken. Maar dit is eigenlijk meer deuren en zo. En, ja, heel mooi antiek glas. Maar goed. En dan moet je nog iets over de dingen vertellen, dat vind ik wel interessant. Over deze? Ja. Ja, dat is eigenlijk een... Een raam, daar zitten dus betekenissen in. Hè? Hieronder hebben we 12 blokken, dat zijn de 12 apostelen. Bovenin, dat is de drie eenheid, Vader, de Zoon en de Geest. De rode, dat zijn de alziende ogen. En dit is het universum. Dus die drie eenheid, die heerst over het universum. Een raam, dat is gemaakt in België, in Antwerpen. Het schijnt heel bekend te zijn. Want het is van een heel bekende Antwerpse glazenier. Bij mijn zwager lag het op zolder. Want het komt uit een huis van zijn hero. Die had het in... Erom Rombach. En die had het in zijn schuifdeur zitten. En toen is hij daar weggegaan en toen hebben ze het eruit gehaald. En dat heeft bij hun op zolder gegooid. Het heeft er jaren gelegen. Was helemaal uit elkaar, helemaal kapot. Dat heb ik helemaal opnieuw in het lood gezet. En zo heb ik er dus twee, hè? Mooi, hè? Ja. Maar ik was ermee bij Jock en die wist gelijk wie dat was. Zo, knap, hè? Hij zegt, oh, hoe komt het daar nou toch aan? Ik zeg, ja, hoe komt het daar nou aan? Ja. Toen vertelde ik dat zo, en toen zegt hij van, nou, hij zegt, wat hij wist gelijk, hij herkende dat. Hij zegt... De Maria kopje blijft altijd mooi, hè? Ja. En dit is nog groter als dat het in werkelijkheid is, hoor. Dus het is iets kleiner. Maar dat blijft ook altijd mooi. Was je maatje? Ja. Ben jij voorzitter? Met de gilde. De deken, hij is op. Maar ik doe eigenlijk alles. Dat is vaak bij die vereniging. Hè. Dat is meestal, hè? Dat, want niemand wil dat doen, hè. Wij zijn van het oudste gilde van Nederland, hè? Juist, oudste gilde van Nederland. Hij komt 1670, hè? En dan officieus 1633. En officieel 1670 zijn we opgericht. Oudste gilde. Er is nou nieuwe aandacht bij, maar we zitten toch met de best wel heel veel leden op het doen, hè? Iets van een 7, 8 leden hebben we nou, denk ik. Ja? Mensen die actief zijn. Hoeveel? Ja, ik denk 8. Actief. 9 die bij je houden. Maar er zijn nou weer nieuwe bij, dus ja. Jonge generatie. En er komt binnenkort weer een jonge vrouw bij. Ja. Ja, daar ben ik dus mentor van. En die komt er nou binnenkort ook bij. Dus de aanwas is er wel. Maar het is, ja, we zitten met verschillende problemen. In die zin van de draagplanten, maar dat is natuurlijk een landelijk probleem. Ja, ja, niet alleen dat, maar ook de varroa. En de varroa. Ja, goed, daar kan niemand iets aan doen. Nee, dat begrijp ik. Maar de draagplanten, dat je dus heel veel aanbod hebt van draagplanten. Ja. In de stad is het wel redelijk goed. Lindenolie, hè? Ja, lindenolie. Lindenboom. Dat is tegenwoordig een nieuwe spelling. Is dat linden? Ja, tegenwoordig. Linden. Ja, dat klopt. Dat is tegenwoordig een nieuwe spelling. Gaat best snel, hè? Ja, dat gaat snel. Ja. Dan spettert dat allemaal tegen die kant. Ja. En dan loopt naar beneden, hè? En dan komt het dus daaruit. Ja. Ik heb het van de week nog gedaan. Ja? 40 kilo.
Zo. Hey, hallo. 40 kilo. En een beetje laten zien hoe het een beetje werkt in het Oosterhout. Ik zei net hier al van, we zijn het oudste gilde van Nederland. Hier nou begint, te slingeren. Hè? En dan komt er één bij, die komt misschien een kilometer hier vandaan. Hè? Binnen no time, hè? Die gaat terug en die gaat dan zeggen van, daar is wat te halen. Dat is niet. Ik heb eens een keer iets meegemaakt. Ik zat had mijn honing, want ik zei net, want ik heb nog 40 kilo honing van de week geslingerd. Ja. Maar ik heb eens een keer meegemaakt, ik zette dan boven op een apart kamertje, had ik het raam open geplaatst. Oh. Ik kwam s'avonds thuis, helemaal vol met bijen. En honing? Nou, ze waren druk bezig en dan weg te krijgen. Het was nog in het begin van mijn carrière wat dat betreft, met Erik Krul. Ja. En dan zou ik ook op een gegeven moment gaan slingeren. Ja. Dus ik had op een gegeven moment rapen. En ik dacht, nou, die kan ik zo lang maar even buiten zetten. Het was zomer, hè? Hij verdomd toch, ik zit te eten aan tafel. En hij zei, nou, wolk met bijen. En ik kom bij die rapen. Ik pak. Helemaal leeg gepakt. Helemaal leeg gepakt, hè? Nou gaan we het eigenlijk, omdat je hier al zit. Maar dan zet jij hier erop. Oeh, dat moet ik het nou niet doen. En dan prik ik daardoor. En er zit hier een koperen hulsje in. En dat douw ik door dat hout. En dan gaan hier die draadjes door. Die spanning dan zo. Want anders snijdt die draad in dat hout. Oh, ja. Dus nou kun je hem op spanning zetten. Vanwege de koperen hulsje. Vanwege de koperen hulsje. En dan op een gegeven moment, als dan de was, kunstdraad hier op ligt. Dan kun je dan met een transformator of zo hier. Dan verwarm je dat even en dan smelt even die was en dan zit hij vast op die draad. En die bijen, die bouwen dat uit. Oh, zo ja. Oh, God. Ja, dit is darren. Dit is darrenraad. Dit is groter. Ja, kun je mooi zien. Maar dit hier, dit is. Kun je het verschil zien? Dit is, van de werksters en dit is een groter formaat. Dus van de darren, van de mannetjes. Nou, dat maken de werksters, maar het is voor de mannetjes. Ja, De darren die doen alleen niks. Maar voor alleen planten. Ja. Voor de wedders. Allemaal liefhebbers. Dat zijn allemaal liefhebbers. Ja. Darren zijn mooi. En die worden ook verzorgd en gepoetst en gedaan allemaal, die darren. Ja. En dan, maar als ze dan hun werk gedaan hebben, boven in de lucht vallen ze dood naar beneden. Dood, ja, het is zo erg, hè? En dan in augustus, dan heb je de darrenslacht, zoals het heet. Ja, precies. Ja. Ja, als ze hun werk gedaan hebben, dan is het niet meer nodig. Ja, dat is heel fijn. Ja, er zit ook kippen in. Maar wel vernuftig gemaakt natuurlijk. Hè? Want het lijkt me ook verschrikkelijk onhygiënisch aan. Dus kijk, de hout hier allemaal. Verschrikkelijk, man. Nee, dat ziet er niet uit. Nee, dit is maar hoe dat schoon te maken. Moet ik eens voorstellen. Dit is allemaal roestvrij staal. Ja, precies. Maar dit en dat gaas ook, jongen. Dit is toch. Mijn vrouw en mijn kat zijn allebei kruis. Het valt me mijn luidje rustig te bouwen. Ik zal nu kort weer een hele boel meisjes moeten bouwen. Want waar is de lente, waar is de zon? Bij de arbeid in de mond, zullen er zal komen. De val is de koning, de staat al in bloed. De blaadjes krijgen boven. Boeren en sterren met mijn teen. Knallen de meisjes om de toekomst te kijken. De vallen zijn weer naar tijd. Weer een zon, want daar is de lente, daar is de zon. Bijna waar ik denk dat zo lang als al komen. Daar is de lente, daar is de zon. Bijna maar ik denk dat ze wel zal komen. De falus in portico staat al in bloei. En de blaadjes krijgen bomen. Daar is de lente, daar is de zon. Bijna maar ik denk dat ze wel zal komen. De falus in portico staat al in bloei. And the clock.